Ja, ik hoor van jullie dat jullie eigenlijk heel graag Le Normand video's willen zien. En ook legpatronen. Dus toen dacht ik, 2 vliegen in 1 klap. Dan gaan we met de mail Le Normand legpatronen leggen. Eigenlijk maakt het natuurlijk ook niet echt uit of ik met de Gilded Reverie legpatronen leg of met de mail Le Normand. Want in principe is kaart 1 tot 36 natuurlijk hetzelfde. Als je het hebt over de Expanded Le Normand is het natuurlijk wel iets anders. Maar in principe is het natuurlijk, het is wel eigenlijk hetzelfde natuurlijk. Want je kan natuurlijk alle soorten Le Normand kaarten gebruiken. Maar maakt niet uit, jullie willen heel graag meer mail Le Normand video's zien. Dus bij deze. Want dat heb ik gevraagd in de poll. En dat kwam er dus echt uit. Dus echt mail Le Normand video's en legpatronen. Dat kwam er eigenlijk als meeste wel uit. Goed, dan gaan we beginnen. Deze is heel makkelijk, want het gaat om de ja-nee methode. Nou, wat is de ja-nee methode? We hoeven eigenlijk alleen maar te denken van, we stellen een duidelijke vraag, een gesloten vraag, waar je alleen ja of nee op kan beantwoorden. Heel simpel, meestal hoef je ook maar 1 kaart te leggen. En nou is het natuurlijk wel handig van dat je natuurlijk weet van welke kaart er positief is, welke kaart negatief is, welke kaart er neutraal is. Dat is natuurlijk ook wel handig om dat te weten. Dus daar ga ik in ieder geval deze video aan wijden, dat je dat eerst weet. Ik heb dat natuurlijk al vaker met jullie besproken, maar herhaling kan zeker geen kwaad om het nog eens zeg maar lekker verfrissend in je op te nemen. Nu heb ik als geheugensteuntje, je ziet het al, heb ik bijvoorbeeld 2 plusjes staan. Ik heb 2 plusjes staan. En ik heb bijvoorbeeld een min en een plusje staan. Dus ik heb gewoon eigenlijk 4 soorten. Dat heb ik natuurlijk wel apart altijd uitgelegd in mijn video's als ik apart de kaart ga bespreken. Dus apart de ruiter heb besproken, apart de klaver heb besproken, ben ik daar natuurlijk wel goed op ingegaan. Maar nu ga ik het gewoon even snel doen met kaart 1 tot 36. Want daar gaat het om. Dit is niet met de Expanded Le Normand. Dit gebruik je eigenlijk altijd met de gewone Le Normand. Dus kaart 1 tot 36. Goed. Het gaat er dus om. Is het een positieve kaart of is het een negatieve kaart? Een positieve kaart wil altijd zeggen ja. Dus dat is ja. Negatieve kaart is het antwoord nee. En dan heb je ook nog de neutrale kaarten. En bij mij, want ik werk daar nou eenmaal mee, ook nog de extra positieve kaarten. Dus dan is het gewoon volmondig. Ja! Oké, we gaan beginnen. 1, de ruiter. Dat is een extra positieve kaart. Dus dat is een echte volmondige ja. Dus als je de ja-nee methode gaat gebruiken en je stelt je vraag, je thema en je vraag, en je trekt deze kaart, is het ja. Het antwoord is ja, volmondig. Geldt ook voor de klaver. Is ook, dus de ruiter, kaart 1, volmondig ja. Klaver is ook 2 plusjes, zie je hier op de kaart staan. Dus dat is ook een volmondig ja. Dan het schip. 1 kruisje is ook ja. Het huis, 2 kruisjes of 2 plusjes. Het is maar net hoe je het ziet. Ook een volmondig ja, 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 ja. Nou, dan hebben we de boom. De boom, dat is een neutrale kaart. Want er staat een plusje en dan een minnetje. Dus die is neutraal. Daar kom ik zo nog even op terug, wat dat betekent. Nou, dan hebben we de wolken. Dat is dus negatief, want het is een minnetje en daarna een plusje. Dus dat betekent nee. Hetzelfde voor de slang, een minnetje en een plusje, dat betekent nee. Het antwoord is nee. En de lijkkist ook een minnetje en een plusje, dus het antwoord is nee. Dan de ruiker, hoppa,
2 plusjes. Het antwoord is weer volmondig ja. Ja, ik wil. En dan de zijs waar het antwoord ook weer is nee. Want het is negatief. Ja, tussen haakjes. Hè. Ik vind negatief. Dat woord, dat vind ik gewoon onzin. Maar om het duidelijk te maken zal ik het negatief noemen. Want het is een minnetje en een plusje. De roede, hetzelfde. Minnetje, plusje. Dus het antwoord is nee. De vogels. Dat is een plusje en een minnetje. Dus dat is neutraal. Betekent dat. Dan hebben we kaart 13, het kindje. Dat is positief, want er staat een plusje. Dus het betekent gewoon ja. Nou, vosje. Dat is ook weer negatief. Minnetje, plusje, negatieve kaart. Dus het antwoord is nee. Deze. Dat is een plusje en een minnetje. De beer. Dus het is ook weer een neutrale kaart. 2 plusjes, 16. De ster, yes, volmondig, ja. Dan 17, dat is de ooievaar. Een plus, dus dat is positief een ja. 18, de hond. Dat is ook weer positief, want het is weer een plusje, dus is ja. De toren. Dat is een neutrale kaart, want het is een plusje en een minnetje. Dus dat is neutraal. Daar kom ik zo op terug. Kaart 20. Positief. Dat betekent ja. Het gaat door. De tuin. En dan hebben we de berg. Ja, dat zal je wel logisch vinden, want het is weer een negatieve kaart. Dus een minnetje en een plusje. Dan de weg. Positief. Een plusje, want het is ja. En de muis, ja, dat weet je eigenlijk wel, dat is ook negatief. Dus dat is een minnetje en een plusje. En dat zijn de muizen. Nou, dan hebben we positief tot de max. Het hart, 2 plusjes, dus in volmondig ja. 25 de ring. Een plusje, betekent ook weer ja, het gaat door. 26 het boek. Plus min, dat is weer een neutrale kaart. Kom ik zo op. 27 de brief. Is ook weer positief. Dus ja. Dan hebben we 28, dat is de heer. Nou, die is positief, dus dat is ook een ja. Dame 29 is ook een ja. En nummertje 30, de lelie, is ook een ja. Nou, dan komt er weer een super positieve kaart. De zonne, 2 plusjes, dus een volmondig ja. En dan hebben we het maandje, is ook positief, is ook een ja. De sleutel, ook weer super positief, is een ja, volmondig. Dan hebben we de vissen, ook super positief, 2 plusjes. En dan komt er daarna het anker, ook positief, want die heeft 1 plusje, gewoon ja, gaat door. En als laatste het kruis, ja, dat is een negatieve kaart tussen haakjes en het zegt nee, het gaat niet door. Wat jullie ook graag willen zien of willen als video's willen zien, zijn de grote leggingen. Gaan we zeker doen. Dus dat jullie dat ook weten, dat ik dat echt meeneem. En dat ik het ook fijn vind dat de poll zo goed is ingevuld. Zowel in het Nederlands, Belgisch, als Engelstalig. Die is ook ingevuld. En dus die neem ik allemaal mee. Ik neem alle 2 mee, zeg maar. En die 3 dingen. Ja, vooral de mail sprak er echt uit. Wat ik al zei, de patroonleggingen. Maar ook een aantal mensen die zeiden, dat waren voornamelijk de Nederlanders of de Belgen. En die zeiden van, nou, ik wil ook wel heel graag de grote leggingen weer zien. Dus daar bestaat natuurlijk al een playlist van, maar daar ga ik, wat ik gewoon net al zeg, ook zeker op door. Goed, ja-nee methode. Wat betekent nou die neutrale kaart?
wat ik net liet zien. Ik zal even opzoeken. Bijvoorbeeld deze, de toren, dat is een neutrale kaart. Nou, wat betekent dat? Oké, nou trek je dus een neutrale kaart, wat ik net al zei. Want dat betekent het dus. De neutrale kaart trek je voor op de boom, op je vraag. Ja, dan zegt het universum eigenlijk van oké, ik heb nog een kaart extra nodig om jou het antwoord te geven. Want het is niet simpel dat het om een ja of een nee gaat. Nee, het gaat nog verder. Het heeft nog namelijk een boodschap. Dus als je deze kaart trekt en je trekt, dat je denkt van oké, dan mag je nog een kaart trekken. En als dat dan bijvoorbeeld de lelie is, dan heeft de boom een extra boodschap. Daar gaan we de volgende keer over hebben. Over de volgende video waar ik echt de vragen ga bespreken. Dus dat is eigenlijk deze video uitgelegd wat dit betekent. En dan gaan we de volgende video echt aan de slag met een aantal vragen.